degelijk. Art, maar met een P ervoor en een S erachter. Parts. Die is dicht, maar ik zocht dat door een lampje brandt. Frans-Jan Michels. Ja, ja. Serieus. Staat tussen de bomen en... Mogen we even een broodje maken met u? Achterom. Haha. Hing erom. Moeten we natuurlijk langs de bewaker heen. Oh wacht, het zijn er twee. Hey. En nog meer. Oh, kijk nou toch. Oh, wat een plek. Oh. Goedemorgen. Goedemorgen. L1. Wat een fantastische plek is dit. Ja, ja. Hi, Bas van Hallo. der Zwaan. Hi. Met wie heb ik het genoegen? Oh, dat weet je nog niet eens. Komt hier gewoon binnenvallen als het ware. Ja, kent je het programma onderweg? Nee, Van L1. Ik kijk zelden naar L1. Dat is niet erg, dat is niet erg. Maar wij maken een programma, dat doen we al 10 jaar. Ja. Waarbij we à l'improviste door de provincie rijden. En als ergens iets onze aandacht trekt, Ja. dan gaan we erop af. Dat klinkt en zuurt goed als een overval, maar spontaniteit is onze grootste kracht. Oké. En wat ik ook altijd tegen mensen zeg, als je nou het gesprek zoiets hebt zo van ik wil er niks van weten, dan gooien we alles in de prullenbak en zien we even goede vrienden. Oké. Ja. Maar Komt het toevallig langs of zo? ja, ja. Ja, ja. En we zien hier al dukker langs tussen Kastelen en Oelderen en dan, dat heeft me altijd op de een of andere manier getriggerd, dit pand. Ja. En dan zussen het welkomstcomité stonden door de Holtere, Ja, beeld zeg maar gewoon. den dubbele. Ja, Want waarom is den dubbel? dat beeld heet de twee rijken en dat staat eigenlijk voor het goede en de kwaaie in de mens. Daarom staat het ook met de rug tegen elkaar. Oké. De twee rijken, dat is een naam die komt uit de Bijbel. Dat is eigenlijk de duivel en de goede aardige man. Het 2 jaar geleden, ik weet niet of jullie dat weten, maar ik denk het wel. Hoe heet dat daar bij de Drift? Is 2 jaar geleden een beeldenroute geweest vanuit Zeen. Zeen is een kunstenaarsgemeenschap uit de gemeente Horst. Ja. En die hebben toen ik geloof een 20-tal, weet ik niet zeker, aan meegedaan. En het heeft uit een hele zomer gestaan. Waaronder dat beeld en die kapel die je gezien hebt, die stond er ook. Ik weet niet of je die gezien hebt überhaupt, maar die zit er eigenlijk neven, zo goed als neven. Is dit er een kapel? Ja, een veldkapel. Ik heb een stroomhuisje gezien, maar dat bedoelt Ja, je niet? nee. Oh. Oké. Nee, maar goed. Maar dat weet ik nog niet, wie dat je ziet. Siebers, Piet Siebers ben ik. Oké. En ik ben beeldhouwer. Ja. Waar ken ik ook misschien, waar ziet je nog meer te zien in het Oude Limburgse? Oh! Daar staat een beeld van mij, al 24 jaar denk ik. Prachtig, Oudepark. Ja, Schitterende omgeving. ja zeker. Welk is van u? Augustinus. Dat stiert tegen het pand dan. Oké. De man op de kop. Die stiert precies andersom, zeg maar. En zit dat ook iets over Augustinus de mens? Ja, dat is ook iemand uit de Bijbel. Augustinus is kerkvader, cultuurvader eigenlijk ook wel. Ja.
Je ziet nog van de generatie die echt enorm met de kerk is opgevoed. Ja, lagere school elke morgen naar de kerk. Hè. Zondag 2 keer? Zondags 2 keer. Ja. Maar ja, dat was ik toch wel vrij jong, ja. Ja, lagere school, hè, dat nou niet meer. En Ja, wat- niet meer. Dat gaat niet meer. Nee, natuurlijk niet. Toen ik naar de middelbare school ging, toen ging ik niet meer naar de kerk. Toen ging ik naar de kroeg toepen. En die kroeg, waar stond die? In de Herstoort, in Horst. In Horst. Bij Martin, volgens mij. Waar nou volgens mij heette dat Martin. Waar nou die shawarma tent op de hoek. Oh. Oké. Ja. Maar waar gooi je herinneringen aan de kroeg? Nee, ja, wat heet aan de kroeg. Later, ik heb later nog een jaar of 7 in Venray in het jeugdcentrum veel gewerkt en gedaan. En dat was ook een kroeg, ja, daar heb ik wel herinneringen aan, ja. En ik weet niet op wat je vandaan komt, maar... Ik kom uit, ja, tegenwoordig moest ze dan zeggen, of meug ze dan zeggen, een groot Venlo. Ja, En groot fan. ja. ik woon in een heel klein dorpje tussen Aarsen en Velde in. Oké, heet dat Groot Venlo? Nee, maar dat valt onder de gemeente Venlo tegenwoordig. hè. Ja. Gevonden, kapel. Ja, dat is echt waar. Ja. Oké. Maar waarom vroeg je dat? Waar mijn roots wat- zien? Omdat, wat ik net zei, ik heb in Venray een jaar of 7 lang in het jeugdcentrum gewerkt, de Brak heette dat. En ik weet niet, dat zullen jullie niet kennen, denk ik. Nee. Waar net gaat de wiet weg. Nee, dat is ook 34 jaar geleden dus. Maar wat voor herinneringen zijn er bij jou overgebleven? Dat tot die tijd we hadden, hoe moet je dat zeggen, we hadden jeugd, zeg maar. Hè? En daarna ben ik eigenlijk ook pas naar de kunstacademie gegaan. Het ook dat dan ook een beetje gevormd om tot die keuze te komen, dat jeugdcentrum? Nou ja, gevormd. Ik heb vroeger deed ik al tekenen en schilderen. En toen ging ik op mijn 34e naar de kunstacademie en daar werd ik beeldhouwer. Dus ja. En wist je al heel snel dat het beeldhouden zou gebeuren? Nee, daar wist ik helemaal niks van. Ik had wel eens wat gedaan, maar dat gebeurt dan op de kunstacademie, dat ze ook uitnodigen om iets te maken vanuit een schets die je gemaakt hebt. En dan voordat je het weet, staat te beeldhouden. En dan stien? Nee, hout. Nu mag ze dat nog beeldhouden nemen als het uit hout komt, want dat is niet... Waarom niet? Ik bedoel, dat is ook met een bijtel, Bijtel, en oké. en slaan. Hè? Ja. Ja. En dan stiet hij voor de deur de enorme pilaar, den boom. Ja, daar heeft eigenlijk altijd de poolzitter opgezet. Hè. Maar dan heb ik er eind vorig jaar heb ik dat nog afgehaald, omdat ik hier met dat dak bezig was. En daar was iets mee met die poolzitter. Net onder aan de rand zaten van die gaten in. En toen waren ze hier met dit dak bezig, hè, en de betonplaten erop. En toen was er een kraan hier. En toen heb ik gezegd, haal hem er eens af. Want hij stiert binnen, kunnen naar het dak nog. Want ik vertrouwde het niet wat er aan de hand, want dat is helemaal van hout en zo. Hè. Maar er zat een rand en daar net onder zaten allemaal gaten. Maar er had gewoon een specht zitten takken. Dus dat... Nou, ik weet nou ja, uit ervaring, maar van iemand die we ook ooit in het programma gehad hebben, een nacht uit Roggel, dat als een specht iemand zich wat in de kop heeft gezet, hè, dan krijgt ze die nog heel moeilijk weg. Die zitten spechten. Zo goed als overal doorheen. Ja, zeker. En vooral doe het halt, hè, daar begint hij gewoon aan. En net onder de rand, ik bedoel, daar zitten spinnen en beestjes en noem het allemaal maar op. Hè. Dus ja, dat is gewoon voeding voor zo'n beest en ja, dat is veel te halen. Het heet iets kasteelachtigs. Of, Ja, bijna wel nou, hè, met dat waar ik erop aan het zetten ben. Maar er stond vroeger 15 meter bovenop als silo, hè, een graansilo. Want dat was een van mijn volgende vragen. Wat is vroeger de bestemming van dit gebouw geweest? Wordt dit een boerenbond of zo?
Ja, graanleverancier, veevoer en dergelijke. Want tot de oorlog stond er een molen, maar die is toen opgeblazen door de Duitsers. Hè. Ja, die deden dat. En toen is dit gekomen. En ik heb dit 24 jaar geleden, toen stond het al 10 jaar leeg. Ik bedoel, hier hadden, hoe heet het, een hele grote silo erachter. Hè. Ja. Daar kon hij denk ik niet tegenaan. Oh, En hun waren op leeftijd en ja goed. Maar is dat door dakterras dadelijk of zo? Of, wat Ja, daar ben ik ermee bezig, ja. Want dat hebben ze destijds met die sloop van die toren, zeg maar, is dat provisorisch dichtgelegd. En dat begon een beetje te lekken. En toen dacht je... omdat er 15 meter bovenop gestaan is, denk ik van ja, daar kan ik gewoon een dakterras van maken. Ik kon goedkoop aan betonplaten komen en ik heb een tijd.